Als je eigen taal wil promoten en versterken, moet je ervoor zorgen dat er een grammatica wordt ontwikkeld en vastgelegd. Dit is een van de redenen van NAX om een masterclass Sranantongo Grammatica te organiseren. De masterclass is gisteren geopend en wordt verzorgd in de multifunctionele zaal van de stichting Fitifuwini. De werkgroep Sranantongo van NAX organiseert de cursus in samenwerking met het Koto Museum. Sigmin Staphorst, voorzitter van NAX, gaf aan dat het Sranantongo nog geen officiële grammatica heeft. Ze zegt dat er ook aandacht besteed zal worden aan de taalwet. Dat is ook belangrijk dat in onze wetgeving de spelling van het Sranantongo goed wordt vastgelegd. En dat daar ook aandacht aan besteed wordt. Dus zo hebben we een scala van... Wij zijn heel blij dat jullie zo massaal hebben ingespeeld op dit initiatief. Het is zelfs zo dat wij een kleine zaal bij NAX hadden gereserveerd. Onze grote zaal is boven en omheen kan de trap niet op. Dus we zijn heel blij dat we hier bij Fitifuwini, onze zusterorganisatie, terecht konden. Hadden gemikt op een groep van 30 dan. En omheen zegt echt 30 hoor. Maar we zijn toch begonnen met 33. Maar we hebben nu nog een lijst van 9 plus 14. 23 mensen die nog de masterclass volgen. Dus er komt volgens ons een tweede. Maar we moeten kijken naar omheen of hij dat aan wil. Volgens hen. Staphorst is blij met de overweldigende reactie op de masterclass. Ze bracht dank uit aan de werkgroep en aan Eddy van der Hils, die zich onvermoeibaar inzet om het Sranantongo goed neer te zetten in de samenleving. Christine van Russel-Heenaar, directrice van het Koto Museum, zegt dat het idee voor deze masterclass in 2016 is geboren. Hadden we meneer Eersel in Mitimijari. En Mitimijari, zo heet de tuin van het Koto Museum. En meneer Eersel, zijn boekje, zijn verhaal, Wirjan Winter, Prati Lobby, Abitere. Het is een heel mooi verhaal. Dat heeft hij toen gebracht, ook helemaal in het Sranantongo. En aan het eind was het eigenlijk dat mensen zeiden hoe slecht ze eigenlijk die taal kenden. En toen vroegen ze al op de avond, waarom niet Sranantongo lessen? En toen hebben we dat ook besproken met meneer Eersel. En hij zegt, oké, het zal komen. Zang nou een masterclass. Wat masterclass wordt dat hier? Zo mijn master, ik ons domakandra, dat ik kruderi. En wat de master, zou ik tien zo moro en... Dat is fin fini, en plooi plooi, en mek meki als een komoro mooi. Maar kraveertje schreef hij, de na in anu, alle de masters die stond ja. Because me e vooronderstel, dat we een takje met teki, de un saben kaba, dat we allemaal als absenanten een boom boom. Maar sang kan de uno sap ete, dat hij na faatongo schrika, faatongo seti. En dat hij o chari kan loktu. Ju uno nang mi makandra gogoruku. Sang wetaki, en voor zij de wetakso. Aldus Hein Eersel, de cursusleider van de masterclass Sranantongo Grammatica, die gisteren is geopend in de multifunctionele zaal van de stichting Fitifuwini. Deze masterclass wordt voortgezet op 25 en 27 april en wordt op zaterdag 28 april officieel afgesloten met een presentatie van de participanten in het Koto Museum.